Jan Kerkhoff is niet ouder geworden dan 18 jaar. Het thema van 4 en 5 mei 2023, leven met oorlog. Jan groeide in zijn jonge jaren op tijdens de oorlog. Jan was 14 toen de oorlog uitbrak, 1940. Hij kon het onrecht in de Tweede Wereldoorlog niet aanzien. Jan ging in het verzet, met weinig succes. Maar in februari 1945 werd hij verraden. Op 12 maart 1945 werd hij doodgeschoten door de Duitsers in Rotterdam. De keuzes die Jan heeft gemaakt hebben te maken met het feit dat hij opgroeide in de tijd van oorlog. Ik ben van dezelfde leeftijd als Jan. Ook ik maak grote keuzes die te maken hebben met mooie plannen voor mijn toekomst. Ik leef nu in dit land met vrijheid, dankzij de keuzes die jongens als Jan toen hebben gemaakt. Twee jonge mannen, twee verschillende levens. In de tijd van oorlog of in de tijd van vrijheid. Om af te sluiten, wees dankbaar en blij met de tijd waarin je nu leeft en koester de dingen waarvan je houdt. Dank u. Vandaag ook aan de andere ruim 1000 Delftenaren die de Tweede Wereldoorlog niet hebben overleefd. Zo waren er tientallen verzetstrijders die niet konden aanzien wat er met hun land en stad gebeurde. Dat verzet moesten ze met hun leven verkopen. Soms ook nog heel jong. We gedenken ook de 142 Joodse mensen die enkel en alleen omdat zij Jood waren, werden opgepakt en afgevoerd uit onze stad naar concentratiekampen waarvan zij niet terugkeerden. Sommige Delftenaren kwamen om bij een bombardement. Weer anderen stierven door kou en honger in de hongerwinter. Bij al deze mensen staan we vandaag hier in Delft in het bijzonder stil. Voor sommige mensen is leven met oorlog een dagelijkse worsteling. Het is inmiddels bijna 80 jaar geleden dat de Tweede Wereldoorlog eindigde. Veel mensen die de oorlog meemaakten, van de 142 Joodse mensen uit onze stad Delft, die nooit terugkeerden nadat ze waren opgepakt en afgevoerd, vermoord om wie ze waren. Haar leven eindigde toen ze 12 was, als een bloem in de knop gebroken. Net als dat van de jonge rechtenstudent Kees Chardon, die Betty in zijn huis onderdak verleende. Tot dit adres, Spoorsingel 28,
een doorgangsplek voor veel meer Joodse kinderen, verraden werd. En beide in handen van de Duitsers vielen.